Welkom op Paaspop. Net wel foto's van de camping. Ik heb wel respect voor die campinggasten hier. Er was op een gegeven moment een caravan in de modder. En zo ver dat de deur niet meer open ging. Dus, chapeau. Paaspop. Kijk, ik denk op een gegeven moment al zijn de mensen op een bepaald geestelijk niveau. Dan maakt het niet meer zo uit dat het koud is. Maar de eerlijkheid gebied te zeggen dat ik blij ben dat ik niet in een tentje hoef te liggen hier. Wat zijn dat voor cliché vragen allemaal? Wat is dat nou? Vraag hoeveel vrouwen ik hier geneukt heb of er drugs wordt gebruikt. Het weer. Wat verdomme. De laatste bandjes geweest, nog even lekker een borreltje drinken in de tent. Potje katen, even ouwehoeren. Dus is ook gezellig. Campingleven wat erbij. Het kan ooit kooi weer zijn, maar het kan koei weer zijn. Zo simpel is het. Schitterend. Altijd. Ook al zakken we helemaal tot onze knieën in de modder. Het is echt super leuk hier. Lang geleden, toen waren het alleen nog maar Dixies. En ik dacht, 's ochtends met mijn lenzen uit. Ik ga even naar de wc. En naar de wc toe, wc deur open. Ik ga zitten en ik denk, dat voelt wel een beetje vreemd aan. Glad en een beetje warm. Er had iemand over de wc-bril heen gescheten. En dan was ik op mijn kont middenin gaan zitten. Dat is echt kut.
Het is echt paspop weer. Omroep Brabant. Blijf maar. Blijven jullie ook slapen? Tuurlijk. Mooi. Wat rusten? Hetzelfde. Hallo, hoe gaat het? Goed. Zware nacht achter de rug? Ja, een beetje wel. Oh. Een beetje kunnen slapen vannacht? Ja, een beetje wel, ja. Maar toch iets te weinig? Een beetje wel, ja. Hoe komt dat? Een beetje inhalen. Ja? Hoe komt het? Gisteren vroeg is open. Nou, dit is onze tent. Kun je even kijken? Er ligt nog iemand in. Beetje dooi. Zo ziet het er dus uit onder het matje en zo voelt mijn hoofd dus ook ongeveer. Maar top hier. Je moet hier drinken, hè? Als je niet drinkt, dan doe het. Oké. Hé, man, je hebt het man. Dat is waar, hè? Hey, als het goed moet ik in de soep leren? Hey, Belgisch bier, Jan. Veel beter dan die Hollandse troep, hè? Ja? Ja, joh. Nee, hier kreeg je. Soepeler. Kijk een pintje? Het is gewoon een leuke dag hier. Beter dan vorig jaar, toen hadden we sneeuw. Maar nu is het gewoon lekker weer en alles is geweldig. Pilsje, bier, gezelligheid. Echt het gevoel dat de lente is begonnen, weet wel. Dus Petra, Theresia, Henricus van Pinksteren. En ben je voornemens om getrouwelijk alle plichten te vervullen die aan de huwelijkse staat zijn verbonden? Wat is daarop je antwoord, Nienke? Ja. Je bent een ruitenwisser. Dat je alleen maar moet werken als het regent. Ik denk dat fuck. Stel, je bent een ruitenwisser. Hij zit achterop de auto. Dat ze je vergeten uit te zetten. Die ruitenwisser hoor je na 5 minuten ook altijd klagen. Gaan we naar het reuzenrad op de
kermis, daar is altijd wat te doen. En bovenin het reuzenrad krijg jij een... Wat zegt een kikker in ondiep water? Niet diep. Laatste keer voor de dames. Ik denk dat je het Brabants kan vertalen naar het Elvisiaans. Ja, de inspiratie is gewoon altijd hetzelfde. Dus rock'n'roll leven. Dus dat houdt nooit op. Dat blijft altijd bestaan. Nee, wij zijn superburgerlijk. Ja. Onze vrienden van Peter Pan daarentegen. Ja. Die zijn wel. Maar dat zijn Brabanders. En dat is het verschil met Brabanders en Limburgers. Hè? Ja. Ik bedoel, wij hebben Geert Wilders. Ja, fuck the hell. Ik bedoel, ja, dat zegt eigenlijk genoeg natuurlijk. Zes is nee, maar ze toch sperjes steken, waar? Ja. En ik vind, je moet op podium rock'n'roll zijn. Je kan daarbuiten nog zo'n grote bek hebben of zoveel tattoos of heel stoer zijn. Maar als je op het podium als een zak aardappelen staat omdat je te veel gesnoven of gezopen hebt, dan vind ik gewoon zielig. Je moet op het podium rock'n'roll zijn. En als je daarbuiten ook nog rock'n'roll bent, nou, dan krijg je een extra stickertje van de juf. Maar eigenlijk moet het gewoon op het podium gebeuren. Inspiratie is gelukkig een onuitputtelijke bron. Het is, die gaat niet altijd even snel, maar niet altijd even hard. Maar er is nog genoeg te zien en te beleven om een liedje over te schrijven. Dus, Als je het meent is het goed. En dat is onze drijfveer ook. Ja. Als het meent is het goed. Als het kippenvel op onze eigen arm staat, in plaats van die van jullie bij wijze van spreken, dan vinden wij het een mooi liedje en dan komen ze op de cd. En zo denken wij. Dit is het leukste wat er is. Klinkt ook cliché natuurlijk, maar spelen, mensen die daarvoor applaudisseren, gratis drank, roem, aandacht. Ja. En op het einde krijg je nog een check mee naar huis. You're so good, it's so intense. I wish that this would never end. Eternity starts here and now. I wanna hold it, but I don't know how. It's so warm, I know it heals. All the joy to which it reveals. Eternity starts here and now. I wanna hold it, but I don't know. I keep my peace to be at ease. I keep my peace to be at ease. Get up, and nothing gets me down.
s'avonds in het zeiken op alles of op niets. Er was een met maar op avond zo trots als een vries. In het zuiden vol zon woon ik samen met jou. Het is daarom dat ik zo van mijn moeder die bereidt mij voor. Oh. Oh. Dit is een bakje voor zijn. Ja. Ik heb eten. Dankjewel. Come on, let yourself slide.
De sfeer en omdat het niet gewoon niet zo'n groot festival is. Maar vooral de sfeer denk ik ook wel. Ik naar Lowlands, Pinkpop. Ik ben 2002 niet meer op Pinkpop geweest en de sfeer gewoon minder geworden. Afstanden die je moet lopen, dit is gewoon allemaal lekker dichtbij. En de sfeerfestival is gewoon echt perfect. We hebben het gewoon ontzettend naar ons zin. En wat ons ontzettend opvalt, dat de jeugd ook heel erg gezellig tegen ons ook doet. Ja, dat vinden wij ook wel een positief iets. Het mooie is, hier is niemand vervelend. Ja, iedereen heeft plezier en is lekker bezig met zijn ding te doen. Schijndel, het beste weekend. Paas op Schijndel, altijd goed. Hey! Dat is elk jaar. Nou, eigenlijk, Paaspop is eigenlijk het mooiste festival van heel Brabant. Dat sowieso. Maar ook van heel de wereld eigenlijk. It's fun. You know, people have a good time. No one's an idiot. You know, it's nice. En ja, ik sluit deze af. Ik hoop dat we volgend jaar een nieuwe uitzending kunnen maken. Voor dit jaar is het gebeurd. Tot volgend jaar. Houden.